Zo, dames en heren, leuk dat jullie terugkijken naar Mr. Theme Park Fans. En vandaag is het dag 10 hier in Walt Disney World. En ik heb vandaag naar, jullie raden het nooit, naar Blizzard Beach geweest. Jawel, ik heb feest gaan zwemmen vandaag. En ik heb natuurlijk ook nog naar Epcot geweest. Ja, daar heb ik ook nog naartoe geweest. Ja, in Blizzard Beach heb je eigenlijk van alles en nog wat te zien. Kijk, dit is Blizzard Beach. Dit had ik gisteren al getoond aan jullie, maar ik ga het nog een keer tonen. Wel, wat heb je daar allemaal? Ik ga het eventjes uitleggen. Misschien moet ik het een klein beetje tonen. Ik kan het eigenlijk ook een klein beetje tonen, maar ik ga het eens uitleggen. Zo, dit is het zwembad. En jullie zien hier dat het wit is. En het is sneeuw. En als jullie goed kunnen kijken, zien jullie dat het de vorm heeft van een berg. En als jullie nog beter kunnen kijken, zien jullie dat het thema skiën is. Ja, Blizzard Beach is het thema skiën. En daar heb ik enkele video's van. En ik zal ze eventjes laten tonen aan jullie. Goed, weliswaar in al de zwemparken hier in Disney World, dus voor Typhoon Lagoon en Blizzard Beach, moet je oftewel $10 betalen, oftewel $15 om een kastje te huren. Als je eentje koopt van $10, dan heb je een klein kastje dat je huurt. Als je eentje leent van $15, dan heb je een groot kastje. Maar zo groot is het ook weer niet. Het is een klein beetje groter. Er kunnen dan 2 zakken in plaats van 1 zak. Dus dat is ook al goed. Dat is dan zo een klein kastje. Eventjes tonen. Zo. Dat is een klein kastje daar. Zo ziet het eruit. En aan de binnenkant ziet het er... Heb ik niet gefilmd? Oh, toch wel. Ziet het er zo uit. Alles kan er dan net in. Ja, alles kan er net in dan. Dus dat is wel leuk. Dit is Blizzard Beach. En Blizzard Beach ziet er zo uit aan de ingang. Het is een waterpark zoals jullie zien. Wauw, heel mooi. Een waterpark. Ja, Blizzard Beach. Vond ik heel leuk. Ja, wat is er daar allemaal te zien in Blizzard Beach? Wel, een kabelbaan. Want om naar bepaalde glijbanen te gaan, kun je gebruik maken van de kabelbaan. Dit is ook een hele leuke slide. Dit is met banden en dan ga je zo joef, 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 joef. En het water in. Erg leuk. En ik heb ook een hele leuke glijbaan. Dat is die. Dit is erg leuk. Dit is de hoogste van heel Blizzard Beach. Dat is de hoogste. En die is normaal gezien hier ergens te zien. Die zou ik gefilmd hebben, dacht ik. Ja, kijk, de glijbaan zien jullie daar al. Kijk. Daar is de glijbaan, hier is de glijbaan. Ik ga die nog een beetje dichter tonen. Ik dacht dat ik die nog dichter had. Kijk, dit is hier de glijbaan. Je gaat daar boven in dat huisje zo naar beneden. Heel mooi. Kijk. Dit is de bovenkant. En als u boven staat, dan hebt u een heel uitzicht van al de Disneyparken in de buurt. Maar ik dacht aan Magic Kingdom te zien. Maar dat was niet het geval. Daar zie je Magic Kingdom zelfs. Magic Kingdom heb ik niet gezien. Nee, het is Animal Kingdom dat je daar ziet. Dit is Animal Kingdom. Ja, heel mooi. Zo, en dit is dan weer de slides. Kijk, dit is wel hoog. Het hoogste punt van de glijbaan. Dit is dat. Dat is het hoogste punt van de glijbaan. Heel mooi. Dit is ook leuk.
Heel leuk, die glijbaan. Super tof. Een prachtig ding. Ik heb er dus 3 keer op geweest. Die hebben jullie al... Ah nee, die hebben jullie nog niet gezien. Dat is ook een leuke. Het is dus echt een skibaan, hè? Prachtig. Ja, een echte skibaan is het. Ja, je hebt ook een lazy river, dit is ook leuk. Daarvoor heb ik niet aangeschoven, want het was te lang wachten. Hofslabad met banden, ook leuk. Ja, allemaal leuke dingen. Dit was ook een leuke glijbaan. Een beetje speciaal eigenlijk. Kijk. Wow. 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 Wow, something. Wow. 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 Ja, dat was de glijbaan. Dus zoals jullie zien, heel veel leuke dingen daar. Ik ga niet alles tonen, want dan, anders ja, heeft het geen zin meer om nog iets te tonen. Het Hofslabad hier zo, heel mooi, heel leuk. Prachtig. Vind ik echt heel mooi, prachtig. Hier nog een keer het zwem, die andere glijbaan. Hier ook nog een keer Hofslabad. Dus mooi. En zoals jullie zien heb ik veel gevlogd. Jullie hebben maar een klein stukje gezien. Het was niet zo druk in het park. Maar goed, het was druk genoeg in het park. Zo, ik heb de camera terug goed gezet. Ja, het was druk genoeg in het park om... wat zou ik nu zeggen eigenlijk? Ik ben het kwijt. Ja, om te filmen, zo moet ik het zeggen. Ja, het was echt druk genoeg in het park om te filmen, want ik heb zelf een glijbaan overgeslaan. Dus als ik een glijbaan oversla, is het teken dat het druk is. Ja, het is momenteel 7 minuten voor 11. Het is minder laat dan gisteren, maar toch, van gisteren zit het een klein beetje in mijn kitten. Dus ja, goed, en vandaag nog naar Epcot geweest, zo moet ik het zeggen, Epcot. We hebben regen gehad vandaag, geen onweer, wel regen, dat hebben wij gehad. Ja, het was te denken ook, want ik was aan het zwemmen en plotseling was dat weer volledig aan het omkeren. Ja, een beetje jammer eigenlijk, dat het weer aan het omkeren was. Maar goed, we hebben ook al 10 dagen, nee ik zou liegen, 9 dagen geen regen gehad. Dus we mogen echt wel content zijn. We hebben 9 dagen volle zon gehad. Bijna geen wolken. Dus we mogen echt wel tevreden zijn van onze dagen al. Ja, en vandaag heeft het gewoon een klein beetje geregend naar de avond toe. Dus we mogen eigenlijk echt niet klagen hoor. Ik heb ook lekkere dingen gegeten. Ik heb bij Mexico gaan eten en daar was het heel lekker. Ik heb daar tortillas gegeten, zo noem het, tortillas. En dat waren nog lekkere en ze waren niet zo duur. En ik heb ook een zo gigantische donut gegeten met aardbeien. Ja, ook wel heel lekker. En ik heb zelfs nog popcorn liggen, dus heel mooi. Ja, en wat heb ik ook vandaag gedaan in Epcot? Ik zal dat eventjes tonen aan jullie. Ik heb naar de Finding Nemo attractie geweest. Heel leuk. Ik heb ook naar Imagination geweest. Ja, Imagination, dat vind ik nog een leuke attractie. In de vlogs kunnen jullie daarvan een onride zien. Maar ik heb daar ook zelf van gefilmd. Ja, want ik heb daar eigenlijk een kleine vergissing gemaakt van die attractie. Want
Het was een logo waarvan ik dacht van, oh ja, ik ken die. En ja, blijkbaar niet, want het was iets totaal anders dan ik verwacht had. Misschien had ik dat al verteld, misschien nog niet. Maar goed, bij deze, jullie weten het. Oh, en ik heb ook iets heel speciaals gedaan vandaag, dat is nummer 5. Ik heb de Space Training Ship of zoiets gedaan. Spaceship Earth of zoiets is het, denk ik dat het noemt. Ja, het gaat wel zoiets zijn. Spaceship Earth. Ik ben de naam een beetje kwijt. Maar dat is eigenlijk een leuke attractie. Ik heb de groene gedaan, niet de oranje. Ik heb de groene gedaan van deze attractie. En ik moet zeggen, die viel eigenlijk wel nog goed mee. Die draaide niet te hard rond. Het was erg leuk. Het was heel mooi. Het was echt, ja, het was terug af. Ja, jammer dat testtrack kapot was. Daar kon ik niet op gaan, dat was jammer. Maar ik heb ook terug naar de Donald Duck ride geweest. Ja, hier in Walt Disney World hebben ze de enigste Donald Duck animatronic van al de Disney parken. Dus heel leuk. En ja, waarom heb ik eigenlijk gegaan naar Epcot vandaag? Ik zal jullie dat nu eventjes vertellen. Ik wou graag nog een keer de Reflections of Earth zien. Zonder camera, zonder niks. Gewoon nog een keer genieten van de show. Heel mooi, en daar horen jullie nu de muziek van. Als jullie goed luisteren, zullen jullie die muziek moeten herkennen. Dat denk ik toch. Nu nog niet, maar straks wel. Ik heb die al eens laten afspelen in een live video van mij. En ik heb die ook al eens laten... Nee, nog niet. Die moet nog online komen. Die komt nog online. Maar in de live is hij al gekomen. Dat was de Pratende Fontein Show. En die muziek is de Reflections of Earth. Als jullie straks goed luisteren, zullen jullie het wel horen. Van de live. De mensen die dan gekeken hebben naar de live en die Pratende Fontein gezien hebben, die gaan wel direct weten waarover ik het heb. De mensen die nog moeten kijken naar de video van de Pratende Fontein komt er bijna aan. Ik denk dat het misschien vandaag of toch deze week zal zijn dat die online komt. Dat denk ik hoor. Ja. Daar komt de Pratende Fontein in voor. In Walibi Holland. Misschien moet ik heel eventjes doorspoelen, want dan gaan jullie het zeker herkennen. Zo. Dat is dus het stukje van die Pratende Fontein van de Fonteinenshow. Ze hebben dat gechopt van de Reflections of Earth hier in Disney World. Ja, voilà. Jullie zouden het nu moeten herkennen. Ik ga de vlog afsluiten. Ja, het is een mooie tijd om af te sluiten. Wel, op dag 10 naar Blizzard Beach geweest, zwempark. Jullie mogen daar video's van verwachten, want ik heb gefilmd, jullie hebben dat gezien. En ik heb naar Epcot geweest zonder camera, omdat ik al gefilmd had hier in Blizzard Beach. Zo. En ik wil jullie graag nog bedanken om te kijken. Vergeet u zeker niet te abonneren op het YouTube kanaal. En ons te volgen op Facebook en Twitter en natuurlijk ook op Instagram. Zo, bedankt om te kijken. Graag tot een volgende keer en dag! Zo, dat is het. Dag!